de voet moest echt van het gaspedaal aan, Joet. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Dat Joet bij Jennewoord komt en dat van de middag een prachtige zielerij weer. Genoeg om oer te praten nou in het Scootjesjournaal. En dat doen we met de skipper van het Akkermer scootje Pieter Meter en de nummer 2 Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer. Klaas Jansma, het feest ik weer een gepeperde mening op zijn mooi Friesk zijn. En we hebben een mooie reportage in het kader van 20 jaar geschiedenis van de SKS over de familie Meter. En het kan net missen, we hebben weer de scootje quiz. Maar zien hoe de kandidaat het er Joet van afbrengt. Maar waar scootjeszielen is, daar ben ik mensken. Sjö maar! Binnen hier nog scootjefans? Touch the ground and the top of the trees. I hear the thunder and the way that you breathe. Look up to the sky. Sweet sunshine, lifting you up. Sweet sunshine, lifting you up. Yeah. Sweet sunshine. Ja, nu kunnen het scootjeszielen weer het hier vanzelfs ik heerlijk toeven op het wetter, maar dat prachtige waar en die mooie wind. Maar dat scootjeszielen, daar maar we toe, hè? Mij onder oren Klaas Jans, maar Klaas, hier koen wij het fantastisch zijn, de Volkertsleert, het cruiserek. Dokoes denk ik wel goed zijn, maar er waren een heel soort mensen bij de Prinsenhof, hè? Of de oude Prinsenhof. Heb die eigenlijk wel wat jongen? Nee, eigenlijk helemaal niks. Ja, ik keer een beetje te veerten bij de finish. En dat vind ik wel wat spittig. Dat je het risico samen mij, ik zou zeggen, die hele krieten terug. Het is wat moeilijk, het is wat blabberig. Vooruit maar het gaat heel best met deze wind. Dus ik wil wel graag wat meer risico. En zo wil ik Dirk-Jan Rijenga, die heeft voor de eerste plak inmaten. En net lullig wat op een tweede plak hingen blijven. Hoppakee, Klaas Jansma is weer onwijzig. Hij is er weer. Maar het is in die wol sneu voor die mensen die daar zitten. Ja, maar ik snap het net. Het hoeft ik net. Je bent daar en ik denk wedstrijdorganisatie, maar vanmorgen bezochten ze die man te intimideren. Ik zou zeggen, kont in de broek, daarvoor, dit zullen je me nog eens hou maar op. Wij praten dadelijk grif hier hoe verder. Maar dat doen we alle jaar nooit wedstrijdverslag van elke lok. Van Maas komen de skippers bij elkaar en Piet Paulusma. Je moet blij wezen dat het net vannacht is. Alroende nacht, want dan ging je hem net zielig in. Want het vannacht heel goed waait. Net dat je hem dat merken, hè. Ik net, maar het blijkt uit de cijfers. Ik dacht, nou, het is mooi dat ze daar zielen. En dat is hoe het zo. 3 of 4 uit west-zuidwest waait. Nou, daar moesten ze dan bij dwaan, maar toen hadden ze inderdaad, zei Klaas Jansma al even confereerd over hoe zit dat toen in elkaar en hoe veilig binnen we van elkaar en hoe kan dat een beetje een goede route opleveren van de midden. Die route begon gewoon in een lange sleer, de start is altijd en dan draaien ze om 10 minuten nu twaan de zeilen omheen. En dan show je even om je heen en dan show je wat verder. Prachtige beeld trouwens, dit even voor al die mensen die daarheen rondgaan. En dan show je dat Jeroen Pietersma van Drachten, die wil eigenlijk richting Watten. En je moet de oren kant uit, dat is de meeste bedoeling. Nou, de heer Klaas van der Meulen van wat zijn nogal in en door de lijst van vanzelf. En ik de oren achterin, die wie net tevreden oer zat Drachten die manoeuvre een beetje die. Maar goed, vak weer omheug en maar trots zetten met elkaar. Want ja, dan kom je op de Saônemar en de Langwaard leidt voorop. Er zit Leeuwert achter monsieur de Schoje aan de linkerkant al. Jan de Woord voorskomen. Die komt van plak Fjouwer en die gaat voort oer in je hinne, oer Philips. En die komt dan verder bij de tonnen. En dan leidt hij niet eens een tonne op de Saônemar. Dat gaan ze van de morgen uitpraten. En dan gaan ze omheen en dan gaan ze weer om. Ze zielen dus gewoon achter elkaar aan. En dan komt geen skiering in de Volkertsleer die daar toch verneemd voor is. En die leidt er in de vierde wat renteleers te wachten. En de skippen die zielen achter elkaar aan. Langwaard voorop, dan Jan de Woord. Dan komt Leeuwert en dan komt de rest. En ze maar een remje ontleven om elkaar net voorbij te gaan. Dus dat doen ze dan ik. Nou, weer heen en waarom in die lange sleer. En dan komen ze achter elkaar aan. Nog steeds Langwaard voorop en dan Jan de Woord erachter. En dan Leeuwert en dan de hele mannen. En dan de oren alweer waarbij wat zijn natuurlijk wat voetzak is. Nou.
Dan komen we in de volksleer, die maaien we dan in. En dat doet de skippers dan ik, Langwar voorop en Jenne Wout daar achterom. Maar dan blijkt dat in die volksleer maar een tonne heel wij leidt. De hele volksleer wordt net lavière. Dat betekent dat de skippers nog weer alle jaar achter elkaar aanzielen. En je kan dat van boven prachtig zien. Alle jaar mooi in je slagje meidje in die volksleer. En dan weer om en dan naar de tonnen. En eigenlijk gaat net in elkaar voorbij. Voorop nog altijd Langwar. Dan nog Jenne Wout. En dan de rest die komt er achteraan. Maar dan is Jenne Wout die zei van ja, ik had nog van dat gedonder. En die ging er heel wien los. En die nemen jou het mee. Want Langwar rekt er bij het ingaan van de lange sleer even in de verdrukking. Maar Langwar die leidt nog treden. En die beziekt voor de hele mannen om stal te houden. En de hele vloot komt achter elkaar aan. En eigenlijk zit er nog net zo volle verschil in. Wat ik nou laatste west hier, daar in de lange sleer. Ik zei van het kennen we. Maar dan komt de volksleer. En dan is het eindelijk z'n vier. Dan kan er lavière worden. Daar in de vierde leidt de tonnen. En daar moet ze dan heen. En Jenne Wout gaat nou voorop. En Langwar komt daar achterom. En ze weten bij Langwar eigenlijk wel dat ze om hun heen zijn moeten naar achteren. Nou, daar komt Ljouwert aan. Daar kan ze nog mooi valons. En dan kan er draait worden. En dan komt er een machtige zielerij in die volksleer. Iedereen draait op elkaar. Ja, het gaat wel eens wat aan de verkeerde kant. Ja, zoals hier bijvoorbeeld dat Berend Minke draaien moet. Die had geen gelegenheid om volledig te draaien. En dan komt Ljouwert er even zien aan. Maar daar hebben ze keurige stiertkesten tussen. Dus dat is eigenlijk, ik weet geen enkel probleem. Al die skippen, die 14 skippen daarin. Dan komt Grauw in de problemen. En dit soort de heulen met je zo dat worden te gerren met Jereveen. Ja, even een stitje, maar meer is het niet. Ze razen net eens naar elkaar, ze schoen net eens naar elkaar. Ze bezieken zo goed mogelijk die volksleer terug te komen. Want skippers die moeten toch zielen kennen. Soms gaat het haast goed en soms gaat het hey, er zit Jouwer in eens. Daar komt Jouwer naar voren en die zit al boven de Ljouwerters. Daar komt Jouwer zijn vier wij. Die is van noem het zingen en die gaat in die volksleer dwars toch alles en iedereen heen. En dat is, die gaan onmiddellijk naar het tweede plakje daar ongeveer. Je gaan ze op een ei van Ljouwert los. En dan besluit dus dat je op het tweede plakje liggen achter Jenne Wout en achter Langwar. Nou, dat is een prima prestatie. Jenne Wout dus voorop, Langwar daarachter. En dan komen de oren eraan. En dat is dus Jouwer in dit geval. Die leidt voorop al die oren. En Ljouwert moet bezieken de rest in te houden. En achterin is het nog een beetje hakken en krikken. Hier komt Pieter Meter aan. Toch dat prima trouwens. Die krijgt hier de aansluiting een beetje mee de topploegen. En die zult daarom, als ik in deze wedstrijd, nog een goede notering met je wat zijn. Hullen we naar voren komen naar dat gedoog mee drachten. En Snits en Grauw die verliezen ze eigenlijk het terrein. Op benammen Jenne Wout. Daar leidt achter nog zo net helemaal goed Langwar. En dan komt Jouwer, dan komt Ljouwert en dan komt de hele mannen. En dan op de Zuidwesthoek de lange sleer ingeet als laatste. Komt hij er alweer uit, de Jenne Wouters. En die vielen hun hult niet meer verrommen op dit eigen wetter. Ja, dit moet toch een keer lukken. En dan komt Langwar erachter en dan komt Jouwer erachter en dan komt Ljouwert erachter. En zak je dan op een nij de volksleer in. En ja, en nou show je wat Klaas Jongsma bedoelde. Want Dirk-Jan Reijinga die zielt precies achter Johannes Meter on. Hij beziekt het net eens om hem te verslaan. Dezelfde slagen erin te bluwen. Want ja, op noemer has hem al. En ze denken dat ze net meer bij Jenne Wout komen. En dus bloedt Langwar de hullet die tweede lissen in de wedstrijd. En dan komt de Jouwer daarachter. Maar achterin, ja, daar wordt natuurlijk vochten om elk plakje. En dan zie je dat Drachten hier zo'n beetje met Grauw in de slag zit. En die zal zelfs nog van Grauw winnen. Want ja, net iedereen houdt zijn eigen plakje. Pieter Meiderwol die sluit aan bij de hele mannen. En dat betekent dat hij in het tweede plakje eindigt in deze wedstrijd. Waarin de winnaar is natuurlijk de man Gerhard Pietersma. Die eigenlijk favoriet wie voor het scootjesielen van de SK's. En die horen die komen er 4 bij achterom. Dan zie ik dat Akkerem de aansluiting krijgen had. En dan krijg je de wisselingen in het klassement op het startnummer. Maar Gerhard Pietersma, hij is de man die het favoriet eigenlijk wie bij deze scootjezielerij. En hij slaat alles even op het roer. En hij wijst alles even naar de man bij het nummer 4. En als die dan aan het zitten is, dan is zij de winnaar van het scootjezielen in Jenne Wout. Ja, ze lieten hun Joet weer goed zijn op het thuiswetter, het scootje van Jenne Wout. Zij ben dus ik de winnaar van Joet. We zien even naar de rest van de uitslag.
De Jouwer, we twats, Akram tredde, Langwaar vierde, Ljouwert vijfde, de hele mannen zegde, het Jereveen eindigt op het zondeplak. Dan het achtste plak wat zijn, Snits negende, het ziende de Lemmer, Olfde de Zuidwesthoeken, Tolfde Drachten, Huzum tredjende en Grauw, ja. Wat hebben we die eindigen als laatste. Het algemeen klassement, dat doen we al even met uittrek. En dan zeggen wij dat de Jouwer om kop gaat met 4 punten. Volgen terug Langwaar met 6. Dan komt Grauw, Akram, de Lemmer, de Zuidwesthoeken en Jennewoud op het zondeplak. En wat zijn achtste? Snits negende, het ziende Ljouwert, Olfde het Jereveen, Tolfde de hele mannen, tredjende Drachten en 14e Huzum. Dirk-Jan Rijenga, hier binnen klassementsleider op dit stuit. Ja, ongekend, hè? Hoe viel dat? Dat is wel apart. Zou uit de smalle wetteren wij. Dat ben je hem net wend. Dat ben je net wend. Van mij Nee. hebben we dat. Nee, ik ben ook Jochenier skipper. We hebben het 1 keer eerder gehad. Maar oors moeten we altijd ontzettend oppassen om je net al te volle punten te krijgen. Ja. En ook dat heel goed. Wat is de roos? Ja, wat is er oors? We worden elke keer een stukje beter. En we hebben de boel heel goed aan de gang. En ja, je doet hier een gelukje hè, met wie een vlaagje. Ja, dan schaal je Ik heb aardig naar mezelf voren. zo van om het gelok net meer te nemen in dit scootjesjournaal, maar dat is dus wel zo. Ja, dat wienvlaagje willen we graag hebben. Die kan precies op het goede moment. Ja. Ja, en dan ben je op dat plak en dan komt het wienvlaagje. Ja, Ja. dan neem ik het gelok, want hoe moet je dat oors benemen? Ja. Nou zei Klaas, Krek, meer pieper in de je hem hier ik- winnen kan. Ik zei je hem heel het wennen kan. Je hem varen het hutste. Je hem heel Langwaar voorbij kan. En dan je hem Gerhard bedriegen. We hier risico's nemen met om Langwaar voorbij te Ja. komen. En dat risico durven we net te nemen. Hoe kan dat Zo nou, simpel Dirk? hier het doen eigenlijk. Nou, als het me dezelfde vraag Jochen Jelien stelt hier, dan hier ik zei van we dienen alles om het eerste plakje te krijgen. Ja. Maar die competitie die bestuurt het 11 wedstrijden. Aha. En we hebben dat is- slimme jongens aan boord die heel goed rekening kennen. En die zeiden van achter Langwaar, dan hebben we Langwaar sowieso te pakken. En dan heeft Gerhard geluk joh, dat we inderdaad Langwaar Maar net dat je erbij een zijn. klassement dat zielen. weer die karakter nooit. De gangster voor en de zeist. De dood op de gladiolen. Ja, dat is nog steeds wel zo. Maar ietsje meer berekenend. Aha. Ja. Maar lieten we dan toch even... Nee, Klaas? Ik ken het over die tour, man. Die het 5 keer tweede wordt en dan de groene trui pakt, wist wel. Nee, Ja. nee, dat is er net door. Maar dat toch is Gerhard Pietersma wel de winnaar van Joert. Of dat nou vol of net te krijgen het, maar het iets veromhoudende houdingje van Dirk-Jan Rijenga. Dat maakt het helemaal niet uit. Want de winst is voor Jennewoud. Gerhard Pietersma. Gerard, beschreeuw die bliedskippers. Ah, ongelooflijk. Het maakt heel niet. Vrij een dorp en dan winnen. Goh, geweldig. Super. Door de zonnebril uit te zetten? Nee, eigenlijk net. Het is een lang lien dat je hem hier al won hebt. Ik heb nog nooit gewonnen, dus ja, het is voor mij de eerste keer. Geweldig. Ja, het ziet even mij. Ja, vertel eens. De start weer fantastisch. Ja, maar ja, daar trainen die jongens op en ja, dat is gewoon super en geweldig. Die jongens die ben gewoon altijd ermee bezig. Hè. Swinters en simmers en ja, en dat komt nou echt een keer uit. Ja, dat zei Gerhard Pietersma. Emotioneerd oer de winning. Dat het er nou eindelijk uit kwam. Pieter, hoe wie de daar voor die? Oh ja, geweldig. Ja. Ja, vanmorgen bij de route dacht ik bij mezelf, van, nou, wat moeten we hiermee? Een beetje achter elkaar aanzeilen. Ik denk, nou jongen, dat wordt 2 keer niks. 11e startplekje. Nou, gisteren hadden we in één keer een schemaatje op tijd. En vandaag een schemaatje achter elkaar aan. Ik denk, nou ja, dit wordt vandaag Wordt niks. mijn minste wedstrijd. Ik, Ja. denk, nou, ik had maar een klein beetje voorbereid van... nou, ik had niet tegen de jongens gezegd, maar in mijn achterhoofd had ik al in gedachten van het wordt hem vandaag niet. Nee. Dan hadden we even een discussie voor de stad van jongens, wat gaan we doen, alles of niets. Nou, ik zei, we zien wel even wat er gebeurt. Ik zei, Ja. Het waren alles? nou ja, achteraf wel. Ja. Ja. Ja, ik mag echt niet klagen. De stad was mooi. En ik wou eigenlijk achter onder Dirk Jan door. Ik dacht, nou ja, dat die maar lekker vliegen, dan doe ik de onderwal wel. Maar we starten zo snel. En de jongens waren zo fanatiek. Die hadden het spul er al bij. En ik schoof eigenlijk naast Dirk Jan. En daarvoor moest ik mee omhoog. Ja. Achteraf was het een gouden slag. Want onder was het probleem. Drachten voor mij samen met Wout Gent. En Sneek zat er wat bij. Dus wij schoven samen mooi naar de bovenwal toe. En daar pakten we wel 3. Ja. Dirk Jan en zowel ik. Toen ik zei, oh, dit is ook wel weer mooi. Dit giet. Ja, Nee, dat is best. nee, Ik zei, nee. wel draaien binnen. Ik zei, Ja. nou klaar, verder zeilen. Ja, zielen. En dan de volk het sleert, jongens. Want het is vanzelfs een prachtig gezicht. En je zegt ik wel van boe, dit is spannend. Hoe spannend weer dat?
Ja, hartstikke spannend. Het probleem is met de Erenwoude, je moet vaak zo vaak remmen om elkaar toch niet boven de zeilen te zeilen. Want ja, dan word je toch omhoog gedreven en dan kom je weer een stukje wal tegen. En zijn Klaas helemaal niet remmen. Ja, dikke Net die Harry, puts erachter. Dat kan Klaas wel zeggen. Klaas niet op een scootje, wij wel. En als we niet remmen, hebben we protesten. Dus je mag niet zomaar iemand voorbij vliegen, tenzij de ruimte ervoor is. Ja, maar dat is wat je bedoelt, toch? Van net Nou, benauwd. als je nou even twee dingen, hier in die volk het sleert, dat laat jij, dan moet je ook wat wijdelijk jagen. Je moet net, eigenlijk moet je net op sturen op het bakboord varen, maar maaien van ervaringen. Alleen nog, ik zeg, Dirk Jan hier meer op de zone, maar hij er langbaar pakken kan. En een paar keer. En de hij er hem voorbij kan en hij die het net. Nee. Want het hoorde ik net. Bij Langwerk kan zeker ontzettend goed zielen en die hier dus gewoon opvangt. Daar hier wij echt net hoe in een van de terug, dat die hier een gotje echt voor dit zielt. Nou ja, daar is het bezitje kan en dan hier zijn om de smoren je hem te gaan een keer, maar je meent best, je meent macht genoeg, je meent direct. Maar goed, dat is wat oors. In die volk het sleert, vind ik. Vroeger, Simone, 1908, die hadden ze een grauw discussie. Daar is toch nog bij. Ja, stuurboord of bakboord. En toen zijn dat doen we je net, want dat gaat je mis. Dat wordt gevaarlijk. Dus je moet je nooit stuurboord, bakboord, maar krijg eens iets op. Maar vroeger zei hij, vooruit zwart rijdt je. Dan heb je ook gelijk, dan heb je er maar voortwijzen moeten. En rijd je maar achter het zwart, dan heb hij gelijk. En hoe is dat nou, Pieter? Nou, hetzelfde. Ah, nou ja, dus net oors als Njontje nacht klaar. Helemaal niks verloren. Kijk wat Dirk Jan zei. Dirk Jan heeft een hele mooie street hoor. En wij komen ook bij een tonsje. En als bij een tonsje net binnen een bepaalde scheepling ertussen zit, maar is er net tussen. Dus moet je gewoon remmen. Dus binnen 12 lengte mag er tussen zitten. En lukt dat net, dan moet rem je. Nou ja, dat gebeurt gewoon. Je hebt niet oors die ons rem je, Joet? Wij hoop remt je. En hoe rem je je? Zwudden erin, zeilen los, vakken los en... baan erachter. Amers erachter. Amers erachter. En houden in de gaten. Ik zeg altijd erachter, de man, ik wil de afstand weten. Als ik Dirk Jan, vertellen Dirk Jan een voorbeeld. Als ik omheen loop, ik wil meters wieden. Dus het is 5 meter, het is 4 meter. Nou, klaar. En dan moet je weten, want ik zit 20 meter achterop. Ik zie alleen maar een klein kontje. Ren ik het naar daar of net? Dat dus je moet als skipper dan net goed inschatten. Ja, maar het is best wel moeilijk, want ik moet zoveel dingen om die heen. Wist je dat het verschil met vroeger? Vroeger is het meesten die meer naar het hut zielen en nu best aan het remmen. Ja. Het is super onnatuurlijk, hè? Ja, het gaat wel te zien natuurlijk. Zelf, maar ja. Nou, water en klaar. Ja. Morgen rem je net meer, hè? Nee. Morgen is het gebeurd. En wat doe je een nieuwe adviseur, toch? Ja. Abele de Jong. Abele de Jong, ja. Wat is die een rol nou? Dost het tijd terug ik hoor, omdat ze een orenadviseur heeft? Ja, ik ken heel goed met Abele de wedstrijd zielen. Het klikt enorm goed. Hij is een heel rustgevend persoon. Kan de wedstrijd heel goed lezen. Ja, en dat rint heel goed. Ja, maar best het terug ik hoor zielen gaan? Net echt bewust, meer denk ik. Meer klassementszieler worden. Abel die zei van jongen, geen dat Jenne wordt nou net voorbij. Nee, langbaar. Langbaar, die heeft daar wel een bepaald idee bij wat mij ik rustig maakt. En dat heeft dus Joet enorm geholpen. Ja. Dat is toch, het wordt wat salvend nou, hè? Ja. Heeft dat dat? Ik viel morgen voor Dirk Jan en zei ik van doe maar even rustig aan Dirk Jan. Want de adviseur zei, haal maar een beetje in. Ja, dat bevalt me wel. Maar heeft dat ook zo'n baan met de adviseur, Pieter? Nou, ik ben wel een beetje een eigen gereiter. Ja. Ik heb wel een overleg met Appie. Ja, Appie is bij mij adviseur en wij communiceren natuurlijk wel. Maar ik ben wel een man die zei, jongens, ik heb het in de kop en dan moet Appie mij soms een beetje remmen. Want ik ben wel soms wat doldries. Ik denk van jongens, ik zal dit hek in de kop. En mijn uitvoering komt meestal wel uit. Maar ja, soms ben je wel wat te gretig. Nou ja, daar een adviseur voor. Die zegt jongens, even gas terug, even kalm. Maar kiest er dan action in soms? Of volgens hem toch echt? Ik bepaal toch uiteindelijk wat er gebeurt. Ja. Maar ja, hij vaart soms staat je niet aan dat ze mij maar aan boord springen om van de bek te slaan. Ja, dat is ik wel eens gebeurd. Ja, dat is ik net echt fijn. Daar hebben we het net mee door. Het is nooit wat ons geviefd, Klaas. Maar dit is wel een mooi verhaal, Klaas. Maar het beeld wel een mooi verhaal. Ja, ik respecteer het ding wel. Ja, maar die adviseurs die binnen best wel van belang. Nou ja. Sommige mensen zijn geen adviseur en sommigen wel. Het is wel makkelijk dat je even wat communiceren kan. Of jongens, wat zal we doen? Ik denk er zo over. Nou, dan heb je teruggespraak. Ja. En dat het elkaar klikt en elkaar aanvult. Nou ja, waarom niet? Ja, zo is het. Nou ja, er is een eigen grijde meter, hè? Ja. Ja, we doen dit hier een beetje in die historie in het rand van het 20-jarige bestaan van de SKS. En dat doen we toch een aantal families onder de loep te nemen. En dat is Joet, de familie van Pieter. Zo zit hij het ik. De opzichter. Hè? Altijd bij Sinterklaas vroeger. Toen weet ik nog een lied jonkje, wie er weer benauwd voor Sinterklaas, het just vol.
Je net zo'n held? Ja, voor mij ben ik dit. Ben ik naar achteren vliegen zeker. En mijn huid, hier van der Heide, die drinkt al meer. Iens en mijn zwager, die drinkt al meer. Gerrit Brevoort, die drinkt al meer. 2004. Daar weer wat emotie. Ziet het? Anneke Dalma on. Die ziet toen ik een boord leuk, hè? En Riemer Akkerman zit er nog. Wat dat gaat allemaal Orenwijk. We zijn hier in Akkerum om eens te zien bij de meters. En we komen dan uit bij Eldertmeter. Dat is de zoon van Sietemeter. En Siete wie werd een zoon van oude Eldertmeter. En dat weer de ghostvader van de meters in de scootjesschilderij. Maar waarom gaat dat zielen zo terug van 1 meter op orenmeter? Ja, zo, wie binnen het Rickard bij en wie kwam, weet ik wel, we moesten er naar Sjaan vroeger. We konden net al in meisjes natuurlijk, de familie wie groot. Ik merk het Swenters wel, als we ergens zitten, op Vietje of elke. Nou, je hebt toch al wat zielen. Die praat altijd met het zielen. Ja, even door de gezelligheid. Dat wie vroeger extra op Snijn koffie drinken bij Omkel Orenwijk. Ja. En dan zie je iedereen te praten met zielen. Automatisch goed zien. Dat is er gewoon ingaat met een paplepel. Dat nooit, ik denk. En hij zei ik al af, denk erom als je trouwen is, even zorgen dat de vrouw wel van zielen houdt. Anders kan ze bij de net nemen. Dat ik heb me Gerry vroeger ook vregen. Ik zou zeggen, ik wil wel met die trouwen, maar net zo, het is goed te zien. Maar dat is niet door. Nou, dat is goed. Het wil met een paar plepel ingaan. En met de band doet hetzelfde. Die zei dat ik zijn vrouw, die moet wel vrouw hebben van haren. Want de oors dan, is er bij wij. Ja. Maar je maakt die mensen meer. Je ziet mij, maar je bemoeit je met dadelijk wel. Ja, dat nee, dat hoort me wat rustiger. Inderdaad, een ruim meter kan je doorheen vloot. Ja, het lijkt ik nou het hart, want je wilt ik het missen. En je wil ik raar dat het een beetje goed gaat. Ja, dat snap ik wel. Maar dat bedoel ik, het gaat je aan het het. Ja. Zo, dat leidt voor de wal en dan pakt het hele je aan. Ja. Viel je in je familie? Ja. En als je zo met jeugd ik al met elkaar omgaat en hoeveel families al met elkaar bij elkaar kwam en met elkaar trouwd ben, ondanks het scootjeszin. Want het werd ook heel erg verdeeld. Ja, want wij zitten vroeger, ik net alleen nog bij uzelf aan boord. Ik ben altijd bevriend met Jette vroeger net. En Ekenbrouw, die vroeg me een van mijn eerste liefdes. Daar zitten we vroeger ik. We verdeelden dus ik hoor de hele vloot. En zo naar door allebei. Wij ik hoor bij buurs aan boord. Die vinden het ik prachtig. Dus dat praat ik altijd gauw, want iedereen zei, nou dat valt hier. En dan wacht ze elkaar ook al even op. En toen zit ik in je front, hè, want je kent wel gauw merken, als er in een dorp of wat is. Oh, er wordt ergens wat ruzie. Nou, zit de skipsploeg gauw achter elkaar. Dat helpt elkaar gauw. Dus eigenlijk de SK's in je grote familie? Ja, dat komt wel, ja. En met dit zielerij wel samen. Als elkaar gauw toch, ik wat zin komt, overal, ja, komt toch gauw het zin om te praten. Want iedereen heeft zijn mooie verhaal onder wel mennen. En zijn gezelligheid. Ja, dat heeft toch echt wel wat, hè, die oude beelden. Is het nou echt zo een grote familie, de SKS en de familiemeter? Ja, grote familietijd, de wedstrijd natuurlijk niet. Ik kan elkaar wel drinken. Maar na de tijd dat we elkaar tegenkomen, hebben we allemaal hetzelfde praatje. Ja. Dat is onze hobby, daar we natuurlijk super gek op zijn. Maar ik denk tijdens de wedstrijd dat we elkaar niet te veel familie voelen. En binnen die familiemeter, hoe close zit dat op elkaar? Ja, ik denk bij elke familie wel. Het is bij ons ook. Wij zijn natuurlijk gerelateerd aan het zeilen. En dat is natuurlijk wel een hoofdlijn, de rode draad in ons leven. Ja. En nou ja, als een familie mijnen binnen, wat ik net zei, misschien pa wel. Maar ik heb heel goed contact met Johannes en met Lodewijk en met mijn eigen broer. Maar daarbuiten ken ik ze allemaal ook niet hoor. Nee. Er zijn wel 2 lijnen. Dat is de Lodewijk-kant en de Sietekant. Ja. En dat is de Lodewijk-kant, dat binnen Huizen. En dat is nou Langbaar. En de Sietekant is Ljouwert en Pieter. Ja. Maar ja, dat gaat uit elkaar. Want er zijn hele andere culturen. Hele culturen. Ja. Dat ben wat de knappe kant, hè? Nou, dat wil ik nou eigenlijk net zeggen. Maar zo wat het prachtig is, dan vroeger weer een fete van zwagers en meters. Dat is trouwens in de Telegraaf uit de Steknoer. Eigenlijk nou wel. Maar nu zit er een zwager, zit bij een meter op huis. Ja. En er zit een meter bij in de groot. Ja. Nou, dan vroeger, en waar zitten de rijengaars eigenlijk? Dus deze meterkant en de groot, dat we vroeger veten. Ja. Nou, eigenlijk haast nou wel vrienden nog met de oude koeien. Ja, maar de oude koeien. Maar want de familie Rijengaar is toch eigenlijk wel weer... Ja, die ben er tussen trots loopt. Ja. Maar niet best, maar die hebben ze even net opmerken. Nee, die winnen erin in. Nee, toen dachten ze, we krijgen mijn goede skippers. En toen hebben ze Jelle
talenten. Maar Sjojelle komt wel uit een oud geslacht. Want het oudste wat het oerblauw is van de oerlevering van Gassenblom, dat is een Jetse Reiga. En dat is nou verre voorvader van deze man. Ja. Dus ze jaren erbij, maar ze zijn er Een beetje tussenkomen. Ja, je bent er een beetje tussen. Maar jij hem nou wel echt bij Vind ik de wel, ja, SKS... Wij zijn mee opgegroeid. Ik ben geboren op de Langwaar. Ook toen zei het met Lemmersiel de wedstrijd op Langwaar. En sindsdien dan is Je is het... tijdens het scootjesiel niet geboren. Ja. het zit hier En zij echt is met in de het paplepel ingegoten. Ja, Dus- ja, met de breileppel ingetten. Toch kan ik me ik voorstellen, dat Hesto en dat Hesto ik, dat als het zo dicht op me kon zitten en je volgt je height op en dat ik heel dicht op me kon zitten en dat je soms ik wel heb van leert los. Of werkt dat net zo? Bij mij in ieder geval niet. Nee? Bemoeit hij hem nergens mee? Nee, hij had weer skipper in 2004. Hij bemoeit hem ook mee. Ja, maar hij is van het boot afgestapt en hij zei: Pieter, dit is skipje, daar zorg er goed voor. En hij had nooit een keer een inbreng gehad. Natuurlijk heb ik alles van hem geleerd. Maar hij zei: jongens, je bent jij een skipper en je bent jij een baas en ik stap nou een stapje terug. Maar op elke vergadering van de SKS is er iemand die het altijd nawijkend standpunt in neemt. En dat is 11 meter. Ja? Hij had wel een mening. Ja, dat jij het bij de dat hebben we meters. allemaal, ja. Ze ben wat obstinaat. Ja, dat ben ik Ben je soms. obstinaat, de Nee, meters? goed. Een beetje de buitenbeentje. Ja, een beetje. Maar Ja. nou, kritisch. En dat vind ik hartstikke mooi. Dus dat jij het kan ik wel wat. Ja, ja. En hoe zit het met Jim Hyde? Want dat wie natuurlijk een skipper Dus puur hij zang. is toen vanmiddag bij de start en we moesten nog 10 seconden boemen van de wal erop. Hijzen. Dus doe maar even rustig, jongen. Want- Ja, dus die bemoeit hem, die Ja, in de kan goede het zin net van echt het woord. loslukken. Ja, nee, jawel. En die liet dus ook lekker zielen en die heeft... Hij is er al bij. Die is er al bij en die weet precies wat we doen en die heeft Maar ook bouwende gelukkig, hij kritiek. zei klaar, hè? Dus Hij maakt kiezen. zijn aandacht wel kiezen, wat maar hij moet- verdelen tussen hij moet de aandacht alcohol en, verdelen. ja, Ja. ja. Ja, dat Maar komt dat soms is dus net te goede. vervelend? Helemaal net, nee. Nee? Nee, is alleen maar leuk. Ik kan Ja. me voorstellen dat ik wel verreeuwing jou. Nee. En als het vervelend wordt, dan zeggen ze het. En dan- Ja. Wist je wat? Zijn Hartem. Dat is een paar keer van de oude Hartem. En Jeroen is skipper op Drachten. En Hartem wil graag wijzen. Dat is vol, ze hebben een hele soort brouwers. Ja, die wil wel graag skipper Ja. worden. Maar dat zit er niet voor. Ja. Ik denk Oh, dat ja. het heel simpel is, dat die heid gewoon trots op die is de bemoeienis heel erg minimaal, want hij is Ja. gewoon trots. Nou, Ja. mijn heid is trots, zijn heid is trots. En dan is dat geen probleem. Dan is het geen probleem. Nee. Even hoe die families, want het binnen een aantal familienamen die dit regeren, zeg maar. Wordt het er net een beetje een eng vrouwtje van? Ja, het is wel Nou, binnenkeert, zeg maar. Het is wel verpand dat ook verschillende broers bij elkaar zitten. Ja, we hebben voor jouw families van maar die broers van elkaar binnen. Ja, dat is toevallig zo gecreëerd. Ja. Ik heb er moeite mee, want ik zie dat mijn familie ik graag mij eraf zeilen wil. Ik heb bij ons de strijd hartstikke heug, want als ze mij dat kunnen pakken, vind je het hartstikke mooi. Maar moesten ze even Ja, maar dat is wel een wacht eens liefdevrouwtje, even. Dan toch? moesten ze even zijn in Amerika. Daar heeft George Bush, en dan heeft Ja. de Bush, en dan Ja. krijgt dan Bush, Ja. en dan krijgt Ja. Kennedy, Nou, dat en dan vind ik Kennedy, persoonlijk, en dan vind dat Kennedy. ik hem- Nee, maar het wordt de Echt. grootste macht van de wereld. Ja. Nou, wat wij als Friesland een keer af hier komen. Maar de meters en de zwaarheid en de rijen, ja. Dan doen we het Ja, ervoor. Dat doen we het ervoor. Ja. Nee, maar dit ben wel super Nee, mensen maar ik, natuurlijk. ja, nou ja, dat liet ze Je moet vrouwtje er een nou. soort van oor hebben. Ja, En vergeet net, er zijn wel 2500 nabestaanden. Er zijn 150 op lesje. Die het allemaal wel skipper Ja, worden kennen. ja. Ken het lied. dus Saliets is het eigenlijk Nee, helemaal het is heel niet. groot. Nee, De nee. strijd wordt er niet minder om. Nee, nou, misschien alleen ik maar denk, Grutte. ik denk wel feller. Ja, voeler, omdat je elkaar zo goed kennen. Ja, Sander, man, die wordt die skipper dan. Volgt die daar op. Hij moet nog even wachten. Ik maak er 8 jaar vooruit. Maar dat zien we dan weer. Ik weet het niet. Ja. Maar je ging er wel vanuit dat je hem zwam opvolgje. Ja, dat weet je nooit, hè? Nee. Hoe dat rent. Nee. Nee. Ja, de jongere generaties maakt Ja, maar als die andere hobby's leuk vinden, dan is het ik aan natuurlijk. Ja. En de commissie moet het bepalen. Oh ja, de commissie bepaalt. Dus je bepaalt het eigenlijk helemaal Ja, niet. wij wel. Oh, je wel, ja, de meters wel, hè? Weer met Ja. baas. Weer met baas. Ja, ja. Maar bij u is het net. Nee, nou, zij is het. Wij moeten naar de scootje-fan, want wij hebben alle dagen een aantal vragen voor een scootje-fan die het wat weet hoe dat scootje zien. Die moet ik een knoop lezen, enzovoort, enzovoort. En Joet, hier we het weer in. En Joet zie ik je wat heger op voor de quiz. Want hier, boven op het dek van de Marktprinses zit Ruud Akkerman. En hij wat het aan. La Vierie en soms vader. Goedemorgen. Goedemorgen, Simone. Ja, Ruud Akkerman. Ja. Nou, Joet, waar het wel mooi aan aan de quiz. Ja, we beginnen ervoor. Ja. Weet je een soort van scootje ziel? Hangt er van hoe moeilijk de vragen ben of Giet zo. hoe jij naar wat? Oh, nou, ik ben dus de eerste keer dat ik in Jernewaard ben. En ik nog op de boot. Wat is er zo mooi aan het scootje ziel, Ruud? Als het mooi waar is, het ingroot schilderij vind ik het. Al die scootjes, al die bewegingen, de golven.
Joet, prachtdag. Ken net kapot. Meisken, ben je er klaar voor? Ruud, giet los. Allee. Er komt hier Ruud, vraag in. Hokker, oud-skipper van Jennewaard, is 3 keer kampioen geworden met het scootje van het Jereveen. Zwager. Het is Pieter Brouwer. Vraag 2. 0 punten nog na je vraag, maar er is nog hoop. Wat is de officiële naam van het Jereveense scootje? Het veen? De halve maan. Nee joh, kansen binnen ook voorbij. Hè? Je hebt het twan neemt. Het is de Gerben van Maan. Oh ja, Gerben van Maan. Ja, naast het zuid. Alco Rijenga is zo'n vlienie skipper van het Jereveen. Zijn hij Jelle was 2 keer kampioen met een oorscootje. Mijn hokkerscootje? De Lemmer. In punt, Ruud. In punt. En het kinder meer worden. Want wat wist u van knopen? Alleen de platte knoop. Oké, Bouke. Wat is Joet de steek? We doen de Joet het werpankersteek. De werpankersteek. Ja. Het is een hele makkelijke, maar je moet even goed opletten. Precies. Ja, ook het toch? Ja. Ja, ik doe het 10 keer voor. Ja. Daarna heb je een hele minuut om hem uit te maken. Alright. Dit is de werpankersteek. Nou Ruud, dankjewel. Ik zei ze, hij is er van. Support. Nou, Ruud, de tijd gaat in. Ja. Stop de tijd. Ja, stop. Het wie op de ran, hè? Het wie op de ran, hè? Maar is Maak die je goed? even aan, Maar dit jou krijgt loshellen, hè? Die lieken er het meest op. Oh, sorry. Nou, dan knippen we dat eruit. Nou, ik jou voor dit, omdat het net helemaal goed weer, toch 2 punten. Oké, Bouke. Dat ken ik niet meer. Ik weet dat het aan de kop van het klassement komen kist. Maar dan moet de prognose voor de wedstrijd van Joet goed wezen. Precies. Waar wint er Joet? De snekerpan. Douwe Visser. Alsjeblieft. Ja, ik al een op, want het wie net goed Ruud. En dat budget Vincent, lieftallige assistent, dat even Oets, die gaat naar de derde plak. En daar komt Ruud voor waarom met 3 punten. Dirk-Jan stiet Likas in het SKS-klassement. Ik hier nog Boppe on. En wil je ook meid waan? Klaas, ook is hij ook op Jan. Luister in naar het mailadres. Ik ken die knopen. Ja, nee, die knopen is net. simmer@omroepfriesland.nl. Jou je op en dan komen we del voor de quiz. Je kan nog de hele joen te googlen. En dan ben we haast alweer aan het eind van dit scootjesjournaal. Maar ik wil je hem toch even vreetje, want het bin nog maar 3 wedstrijden vanzelfs. Maar blikziekaart, dus het zit alweer deun op elkaar. Lekker spannend. Lekker spannend. Ja. Ja. Is het altijd zo spannend? Want in mijn beleving net. Nee. Hij lijst hier nog, denk ik. Nee, maar het is nou, de Douwe van Grauw die valt er helemaal uit. Ja, Douwe wat van wil je Snets maar valt aan er de hand helemaal- eigenlijk, jongens? Ik heb het net zien. Nee. Ik heb er niks van helemaal meegekregen. mis. En gewoon, dan de plaats gaat het dan niet mis. Maar de hele wedstrijd Hij weer ging wel erop. achteruit zakje. Nee, nee, maar dat is dan zo. Daar heet er net bij. Dan wordt het net. Nee, Maar dat het wil is, het wel je net. dus die horen met competitief. Hè, dus het is take on. Ja. En dan moet je erbij En wezen. dan Dus moet je ik zou erbij zeggen, Dirk-Jan, pas op. Maar die tactische manoeuvres. Goeie. Pak hem. Als hem winnen kan, dan moest hem winnen. Altijd volle bak, Dirk-Jan. Vanavond Zei het doen we Klaas. volle bak. Volle bak. Doe ik, Pieter? Volle bak, maakt het mekaar net te makkelijk. Nou, zullen we even zien wat we morgen voor waar hebben. Wij je met mij dwaanmatten. Het wordt 22 graden. De wind komt uit het westen en het is windkracht 3. En dat op het mooie wetter van Terhennen. Lekker, hè? Snitsen maar. Ja, absoluut. Alle rondte. Ja. Toch Ja. fijner? Ja. Ja? Sponsorclub erbij, dit wordt weer een mooie dag. Het wordt weer een mooie dag. En dan ging ik vanuit dat het morgen weer een hele mooie dag wordt. En dan wordt het ik weer een heel mooi scootjesjournaal. Graag ontmoeten op een snitser maar bij Terhennen. Doeg!